ja, liefde. Wat is liefde, hè? Wat is nou echt liefde? En wat is gehechtheid? En wat we dan liefde noemen. Wat is liefde? En dan zeg ik altijd, liefde is de ander. En dan weet niemand meer wat ik bedoel. En dan hebben ze zoiets van, liefde is de ander, wat is dat dan? Ik doe het toch voor de ander, weet je wel, zo. Wat ik doe, doe ik toch voor de ander? Nee. Liefde, hè? Liefde wil dat die ander gelukkig is. Compleet. Daar zit geen verhaal van zichzelf in. Maar ik moet daar ook iets van krijgen. Liefde is zelfs bereid het op te geven als het niet werkt. Dus als je ziet dat een relatie niet functioneert, dat opgeven, hoeveel pijn het ook doet, hoe het je ook breekt van binnen, als je ziet dat die ander ongelukkig is, dat je die ander dat niet kan geven en misschien dat het wel nodig is, om die ander echt gelukkig te zien. Dat is niet jij bepaalt dat het over is, maar je ziet dat die ander lijdt. Begrijp je dit? Je ziet dat die ander hieraan onderdoor gaat, of dat die ander dit niet kan. Je ziet dat je het maximale vraagt van die ander, maar dat jij het misschien wel heel helder hebt, maar dat die ander het niet kan bijbenen. En dat het misschien nodig is dat jij met jouw openheid of jouw bombardement van liefde de ander niet meer kan bereiken, omdat je hem verstikt met wat je vertelt. Dat zou kunnen. Omdat je het moet loslaten. Dat kan, hè? Het gebeurt. Dagelijks. Je wil eigenlijk alleen maar dat die ander vrij is. Dat die ander gelukkig is. Dat is liefde. Liefde staat ten dienste van de ander. Dat is houden van. Dat is puurste vorm van houden van. En nooit, ik moet er ook iets voor hebben. Dat is selflessness. Ja, dat is ego-less. Zonder ego. Dat is liefde. Dat is wat het hardste binnenkomt bij de ander. Dat is ook echt. En dat betekent niet dat je over je heen moet laten lopen, zo bedoel ik dat niet. Want er zijn ook mensen die mensen pijn kunnen doen, of weet ik veel. Je kan de ander ook wijzen op zichzelf. Maar dat staat altijd ten dienste van dat de ander gelukkig is. En dat vinden we lastig. Dus wanneer er is een liefde, attachment, dat zegt, ik heb je lief om mezelf. Hè? Ik heb je lief omdat ik daar me beter door voel. Ik heb je lief omdat ik er iets uithaal. Ik heb je lief omdat ik iets tekort kom en jij vult dat aan. Dat is geen liefde. Dat is een attachment. Dat is een hechting. Dat is een, ik wil iets terug voor wat jij doet. Dus wil je groeien naar ware liefde, dat is ware liefde. En dan ben je vrij in het delen en het geven en het ontvangen. Ware liefde is ook niet bezig met gezien worden, van zie mij, hoor mij, ik ben belangrijk. Ware liefde staat ten dienste van. Zonder zichzelf te verliezen. Begrijp je dit? Zonder zichzelf kwijt te raken. Want dat kan niet.
Dan heb je net zoiets nodig. Je hebt gewoon lief. Zoals iemand, ik hou van bloemen. Ik vind die bloem mooi, die pluk ik. Maar echte liefde zegt, ik breng hem water elke dag. Begrijp je dit? Dat is echte liefde. Liefde is, ik breng de bloem water. Elke dag breng ik hem een beetje water. En selflessness, of eigen liefde voor jezelf, selfishness, is ik hou van die bloem en ik neem hem mee. Want hij staat zo mooi bij mij op het dressoir. Ja? Zo waren er 2 moeders en 1 kind. En die waren het bekvechten niet normaal. 2 moeders die vechten om een kind. En het is mijn kind en je blijft een beetje tengels vanaf. Nee, zegt die andere moeder. Het is mijn kind en jij blijft met je tengels er vanaf. Zo ging dat door en het hele dorp kreeg dit mee, dat dit gaande was. En die moeders die vochten om dat kind. En op een gegeven moment pakt dat, 1 vrouw die pakt dat kind, die grist dat kind weg en die race door de straten van het dorp. En die andere moeder erachteraan en de dorpbewoners wisten niet wat ze ermee aan moesten. En dat kind was te klein, 1,5 jaar, die kon niet praten. Die kon niet voor zichzelf opkomen. Die kon niks. Dan alleen dit te laten gebeuren. En toen zijn de dorpelingen naar een oude wijze man net buiten het dorp. Waarom wonen die oude wijze mannen toch altijd buiten het dorp? Snap jij dat? Maar ja, die woonden buiten het dorp. Dat klinkt ook goed voor het verhaal altijd. Maar het is ook zo. Ze woonden net als ze er niet in pasten, weet je wel. Ze moesten dan, wijze mensen moeten buiten het dorp wonen. Ja. En dan gingen ze de dorpelingen er naartoe. En die oude wijze man kwam het dorp in. En die ging naar die moeders toe, die zo aan het vechten waren om dat kind. Ja, zegt hij tegen de ene moeder, hoorde het verhaal aan. Dit is mijn kind. En het is mijn kind, mijn verantwoordelijkheid. En zij pakt zo dat kind van mij af. Oké, zegt die oude man. En die gaat naar die andere vrouw en die hoort haar verhaal aan. En die zegt, wat is uw verhaal? Zij zegt, nee, het is andersom. Zij pakte mijn kind af. En daarom pakte ik het terug en ben gaan racen met mijn kind. Oké, zegt hij. Wat we doen is, we zetten een streep tussen jullie allebei. En we zetten het kind in het midden. En jij houdt het linkerhandje vast. En die andere moeder hield het rechterhandje vast. En wie het hardste trekt, is zijn moeder. En die moeders beginnen toch te trekken aan dat kind. En dat kind begint te huilen. Dat begint te schreeuwen van de pijn. Maar die moeders die werden heel giftig. En ineens kijkt die moeder in de ogen van het kind. En die ziet de pijn van het kind. Die ziet dat het kind vreselijk pijn heeft en laat los. En dat andere moeder zegt, ik heb gewonnen. Het is mijn kind. En toen vroeg de oude man aan de dorpelingen. Wat hebben jullie gezien? Wie houdt van dit kind? Wie houdt echt van dit kind? Degene die hoe dan ook doorgaat terwijl het kind schreeuwt, moord en brand, dat het pijn heeft? Of degene die voelde wat ze aan het doen was door de ogen van het kind? Nou, het antwoord is duidelijk. En de ware moeder kreeg het kind terug. Dat is liefde. Als jij voelt dat je door jouw eigen belangen alsmaar trekt aan iemand en alsmaar door blijft gaan met jouw overtuigingen, jouw pijn maar op die ander projecteert, maar dan hou je niet van iemand. Maar als je voelt dat die ander lijdt onder jouw overtuigingen, echt lijdt, dan is het tijd om los te laten. Liefde is natuurlijk niet vast te houden. Heeft er niks mee te maken.